Nou, tegen de tijd dat jullie dit zien, heb ik Rebecca al ten huwelijk gevraagd. Ze heeft aan mij gevraagd of ik dit vast wil leggen. Dus ik ga nu al mijn skills als junior assistent vlogger toepassen. En ja, een beetje bijhouden wat ik ga doen. Nou, om iemand ten huwelijk te vragen heb je natuurlijk eerst één ding nodig. En dat is een ring. Dus ik loop hier nu in de PC Hoofdstraat, omdat hier een filiaal van Tiffany & Co zit. Rebecca vindt Tiffany & Co helemaal fantastisch. En er is eigenlijk maar één ring waarmee ik haar ten huwelijk kan vragen. Niet dat ze geen nee zegt als ik een andere ring koop. Maar goed, hè. Waarom een compromis sluiten op iets wat je toch maar één keer gaat doen. Dus nou, ik zie hem al daar. We gaan het zien. Even flash forward. We zijn nu 1,5 maand verder. Niet meer in Amsterdam, maar nu in Sevilla in Spanje. Sevilla is een stad die veel betekent voor Rebecca. Ze heeft hier gestudeerd. We zijn hier een paar keer geweest samen. En ja, het leek me een mooie plek om haar ten huwelijk te vragen. Mijn ouders hebben hier meegenomen. Ik heb Deborah, de cameravrouw, meegenomen. En we zijn nu in het allermooiste, meest fancy hotel en restaurant van Sevilla. Rebecca zit al binnen, ze weet niet dat ik ook in Spanje ben. Dus we gaan nu ja, hopen dat de verrassing goed genoeg is. Dus als je nog even wacht, dan loop ik nou net terug of ik heb gepost. Dan hou ik er even bezig. En dan loop je 2 minuten later loop ik binnen. Ja, Ga je nog heb je al even gedronken? Ik heb mijn drank al op. Ja, dat dacht ik wel. Dat je dat wel goed had. Nou, heb je het uit. Vol spanning. Zie je nu wat? Nou ja, we zijn dus nu verloofd en het voelt echt zoveel anders. Ja. Ik hou het zoveel meer van hem. We slapen hier in dit hotel. Nee, nooit. Bora en ik slapen nu. Plot twist. Geniet dan van mijn champagne. Nee, het was Wij slapen ook. super onverwachts. Hij had alles gepland en ik wist dat het aan het plannen was, maar ik dacht dat het aan het plannen was voor zeg maar over 3 maanden of zo. En dan out of nowhere stond hij naast me en ik dacht, wat? What you doing here? En toen ging hij ineens op zijn knieën. Wat? Nee, je bent weer te laat, hè? En, we hebben geen oproepen gehad. Ja, echt? Alle 2? Ik heb het gefilmd. Volgende week komt hij op. wat nog meer?
Gefeliciteerd jongens. Dankjewel. Tenminste, ik neem aan omdat Bob zit dat jij. Nou. Nee, ja, we gaan nog even verder als vrienden. Ik was een beetje impressed. Nee, gewoon doen. Net een 5,4. Ja, hier. Oh ja, en nee, maar ik kreeg ze allemaal een applaus voor iedereen. Dat is zeg maar, en dat is uit de Wat heb je niet gefilmd of wel? Heb je wel gefilmd? Oh my god. En we hebben ook gewoon een moment zo'n project gehad van de mensen die in tafel tegenover ons zitten. Omdat ze toevallig vandaag 29 jaar getrouwd zijn. Dus ja, weet je, beter kan niet. Beter dan dit kan echt niet. Dus ja, je bent fantastisch. Ja. Je bent speciaal in de kapper geweest vandaag. Anders zou je misschien wel nee zeggen. Je weet niet. Ja. Wel aardig knul, maar die baardje, die kan echt niet. Dat kan echt niet. Ja, even streng. Maar dan waren we er gewoon niet voor. Ik zeg al tegen anderen, wij leven op Rebecca, het is wel heel leuk of zo dat jullie handen vast hebben, maar waar is Sherine nu?